Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 29 december. Vanochtend, iets voor 6:30, ontstond er een flinke brand in een motorboot bij de Maispaai in Middelburg. Er raakte niemand gewond. De havenmeester was snel ter plaatse. Ik werd om ongeveer 6:30 gebeld door de meldkamer van de politie met een mededeling dat er een boot in de brand stond. Waarop ik vervolgens hier naartoe ben gegaan en toen kwamen de vlammen eigenlijk al uit de boot, hoog boven de boot. En de brandweer was aanwezig en aan het blussen. Maar om aan te geven hoe warm het is geweest, de boot die eigenlijk 2 boksen verder lag, daar waren alle ruiten gesprongen. En heeft dus ook schade. Ook de eigenaren kwamen kijken naar de ravage. Zij wilden geen reactie geven. Hoe de brand is ontstaan is nog onduidelijk. De boot blijft in ieder geval niet in de haven liggen. We gaan in ieder geval de boot ook zo snel mogelijk weghalen, zodat de haven er weer gewoon netjes bij ligt. En zeker met het oog op oud en nieuw willen we niet hebben dat het uitlokt tot vandalisme of iets. Het zijn drukke weken voor vakantieparken die als vanouds behoorlijk vol zitten. Populaire plekken tijdens de feestdagen zijn Limburg, Noord-Brabant en de Veluwe. Maar ook hier in Nieuwvliet-Bad zijn alle huisjes bezet. De kerstvakantieperiode is het altijd lekker druk. Ja, gelukkig, dat is fijn. Sommigen brengen hier de feestdagen door met de familie. Maar soms zijn bezoekers hier ook vanwege een andere reden. Wij hebben een hond die heel erg bang is voor vuurwerk. En hier is vuurwerk verboden, dus wij dachten wij nemen hem mee. En dat is ook wel de reden waarom wij nu hier zijn. Het aantal vuurwerkvrije vakantieparken in Nederland is dit jaar weer gestegen, naar 60 in totaal. Mens en dier zoeken een plekje waar de rust wordt bewaard. Ja, dat weten we ook. We zien het ook terug in de reviews. Hè. Gasten die bewust het ook opzoeken. Maar of ze ook een geruisloze jaarwisseling tegemoet gaan, is nog maar de vraag. We zijn gisteren aangekomen, we liepen naar buiten en er was 1 knal. Dus toen ging de hond weer terug naar binnen. Maar ja, we hopen het. En daarom wordt er dinsdag streng gehandhaafd op dit vakantiepark, al is niet alles verboden. Een sterretje, dat mag. Sterretje mag wel? Sterretje, dat mag. Dat vinden we goed. Een rotje? Nee. Wat doe je als je het grootste deel van de dag in een cel zit? Naast tv kijken en muziek luisteren is lezen dan een aangenaam tijdverdrijf. Ook in torentijd wordt er veel gebruik gemaakt van de eigen bibliotheek. Al was de keuze de laatste jaren karig. Door de bezuinigingen die op een gegeven moment in 2014 zijn opgestart, hebben we eigenlijk nauwelijks nog kunnen investeren in het aanpassen en vernieuwen van de collectie. Dus ja, alles wat we hebben, dat is toch wel enigszins verouderd. Maar daar komt binnenkort verandering in. Torentijd is namelijk een samenwerking aangegaan met de Zeeuwse bibliotheek. Er is hier wel wat werk aan de winkel. De collectie hier die moet vernieuwd worden eigenlijk. Less is more, zeg ik dan. En dat is een beetje de balans gaan vinden van wat heeft de doelgroep hier nodig. Want die doelgroep is behoorlijk specifiek. Mannen die een straf uitzitten. Dit is zeker een andere collectie in de openbare bibliotheek. Waar gebeurde verhalen worden veel gelezen. Maar ook biografieën van sporters en artiesten zijn populair. Verder wettenbundels, religieuze boeken, stripboeken die hier gretig aftrek vinden. Torentijd hoopt dat de vernieuwde bibliotheek tot meer lezers leidt. Je komt in contact met andere woorden, met andere gedachten. Daarvan kun je ontzettend veel leren. Maar ook gewoon heerlijk eventjes wegdromen. Weg zijn, even uit het hier en nu verdwijnen en je mee laten slepen door een boek. Vandaag was het een grijze dag met veel bewolking. In de ochtend en middag viel er op sommige plaatsen ook wat motregen. De maximumtemperaturen lagen iets hoger dan gisteren, rond de 6 à 7 graden. De wind waaide matig uit het zuidwesten met een windkracht 3. Vanavond en vannacht blijft het bewolkt en kan er nog wat lichte motregen vallen. De minimumtemperaturen liggen rond de 4 à 5 graden. De wind trekt in de loop van de nacht aan tot een windkracht 4 vanuit het zuidwesten. Morgenochtend blijft het overwegend bewolkt, maar kan in de middag af en toe de zon doorbreken. De maximumtemperaturen liggen dan rond de 8 graden. De wind zal morgen ook merkbaar zijn. Die waait matig uit het zuidwesten, maar vlak langs de kust kan deze vrij krachtig zijn.
Ook volgende week blijft de bewolking overheersen met later in de week kans op een regenbui. De maximumtemperaturen liggen overdag dan rond de 8 graden. De wind neemt toe tot vrij krachtig vanuit het zuidwesten. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.